Ja, maar dit is gevaarlijk. Maar als ik dat nu vertel, dan weet iedereen dat. Ben je er klaar voor, Suzanne? Ik ben er helemaal klaar voor. Kom maar door. Mag ik beginnen? Ja, dames gaan voor, hè? Ik ga wel even grabbelen. Goed? Ja, doe maar. Pak gewoon de onderste. Pak maar goed. Ben benieuwd. God, hij begint geouwehoera. De bril ligt daar, hè? Ja. Oké. Kan dus echt niet zonder. Wow. Freek, Ja, wat is het mooiste dat jij hebt meegemaakt sinds je hier werkt? het reizen en het feest met elkaar en hard werken wat we hier doen. Dus dat denk ik. En voor jou? Nou, ik vond Happy Valley ook wel echt een hoogtepunt. Toen werkte ik hier in principe echt nog maar heel kort. En ze hadden natuurlijk allemaal de corona shit gehad en zo. Dus ja, dat vond ik wel heel bijzonder die week. Dat was echt gaaf. En Oktoberfest was ook geniaal. Ook ja. Klopt. Dus ja, verder vind ik gewoon, ik ga heel graag naar Nieuwsblad om te werken. Dus ik vind eigenlijk over het algemeen mijn dagen altijd leuk hier. Wat is het eerste dat je doet als je 's ochtends opstaat? Plassen. Goeie. En dan naar beneden koffie zetten. Ik denk dat ik, dus eigenlijk plassen is niet eerst. Ik denk dat ik ik kijk eerst op mijn telefoon. En dan denk ik dat ik nieuws kijk. Ja? Dan doe ik even NOS en dan kan ik de mail open doen. Ook nog in bed. Ja. Dat doe ik 's morgens bij de koffie. Nee, maar dat is gewoon niet dat ik daar half mee bezig ben. Ik kijk eerst even doorheen en denk, oké. Weet ik ongeveer wat er gebeurd is. Ook op de mail. En dan ga ik eruit en dan ga ik plassen, denk ik. Ja, dat is het eerst. Maar ik moet wel koffie hebben 's morgens. Dat doe ik soms thuis, maar meestal hier. De eerste. Maar drink je veel koffie? Ja? Ja. Wat is veel? Te veel, denk ik. Wat is veel dan? Al 2 mokken voordat ik naar werk ga. Ja, dus er zijn 4 kleine kopjes. Dan hebben we de eerste koffie. Ik denk dat we wel 2 kopjes drinken voor de pauze. Ja. En dan heb ik me aangewend om 's middags rond een uur of 3, 4 een bakje koffie te doen. En dan doe ik 's avonds na het eten nog een bakje. Oh, thuis ook nog? Ja. Dat is veel. Ja, ik ben ook verslaafd aan koffie. Want als ik geen koffie drink, heb ik kop heen. Is Ja, ben je verslaafd aan de cafeïne? Ja. Oké. Oh, hier. Kan wel zijn dat... Echt? Hoe grappig is dat? Hey, de koffievraag. Hoeveel koffie heb je nodig om te Serieus? functioneren? Nou, Ik denk wel redelijk wat, maar niet heel asociaal veel. 4 tot 6 bakjes, denk ik. Maar je eet er meer, als ik het zo... ja, maar ik vraag me altijd af of ik het nodig heb om te functioneren. Nee, ik vind het gewoon lekker. Ja. Het is ook een ritueel. Welke collega is voor jou echt onmisbaar? Ik kan niet specifiek iemand kiezen. Wel waar ik heel veel mee samenwerk. Bijvoorbeeld Dirk-Jan of Marcel, Robert. Maar, nou noem ik 2, 3, maar dan doe ik eigenlijk de rest ook, denk ik, tekort. Dus ik weet niet of ik er eentje zou kiezen, maar ik denk het hele team. En bij jou? Nou, ik zit ook op een heel leuk team. En wat jij ook zegt, met allemaal heb je een leuke band. Maar ik kan denk wel één specifieke collega noemen die voor mij op werkgebied zeker onmisbaar is. En dan heb ik het wel over Jeroen. Jeroen is echt mijn De backup. buurman ook, Ja. direct. Ja. Vanaf het begin ingewerkt, heel veel geleerd. Ja. Maar altijd, Jeroen is altijd mijn backup. Als je het niet weet of als je vragen hebt, whatever. Het is gewoon... ja, Lopende Nieuwsblad-encyclopedie. Wat is jouw guilty pleasure? oh, dit vind ik echt heel eng. Ik heb echt wel een guilty pleasure. En dat is echt een hele, misschien wel een hele suffe guilty pleasure. Daarom is het ook een guilty pleasure. Ik ben namelijk nogal fan van kerkorgelmuziek. Echt? Ik moet daar zelf wel heel hard om lachen. Maar ja, dat is echt een guilty pleasure. Maar dat zet je ook gewoon thuis op. Daar Als ik luister je dan naar. Als ik alleen ben. Want? Want de rest kan het niet waarderen. Oké. Nee. Kom je daar zo bij? Ja, dat is eigenlijk een beetje sinds mijn jeugd wel. Mijn vader was fervent orgelliefhebber. Oké. Dus, en dat is altijd wel een beetje blijven hangen. En, ja, ik vind het gewoon een heel mooi instrument. Maar dan heb ik ontdekt, en dat was wel grappig, dat een aantal van mijn collega's Ja. dat ook als guilty pleasure hebben. Is dat zo? Wie dan? Wacht even. Wie zijn dat dan? Wie zijn dat dan? Waar je ook niet van verwacht, denk ik. Nee? Nee. Dat is dan ook wel weer heel erg leuk. Dat is al een appgroepje en wij hebben ergens het plan opgevat om dan een keer samen naar echt een gigantisch mooi orgelconcert te gaan. Concerten gaan. Ja, nou, echt Oh, je hebt de appgroep nu met die collega's? Ja, Ah, oké. echt een klapper. Dus ja. En wat is dan een klapper? Wat is... Ja, wij zijn allemaal fan van Enna Lepwood. Nooit van gehoord. Nee, dat zal best. Nooit van gehoord. Maar die kennen we dus allemaal. Ja. En eigenlijk zouden we het heel leuk vinden om daar een keer met elkaar naartoe te gaan. Dat is mijn... Maar dan ben ik heel nieuwsgierig naar jouw guilty pleasure. Weet je wat ik... als ik thuis ben en ik zet even de tv aan, vind ik het heel leuk om naar de verhulsjes te kijken.
Of de Roelvinkjes. Dus die reality-series, eigenlijk is het heel fout, maar ik vind het wel heel Ja. leuk. Ja, En dat snap ik, maar ik denk dat stiekem dat heel veel mensen best wel als guilty pleasure hebben. Dat denk ik ook wel, ja. Als ik het heb gekeken, denk ik, waar heb ik in vredesnaam naar gekeken? Ja, wat? Maar het is gewoon grappige televisie. Wat is een klein feitje over jou dat bijna niemand hier weet? Ja, maar dit is gevaarlijk. Maar als ik dat nu vertel, dan weet iedereen dat. Ja, Wat? je hoeft niks te Wat? zeggen, hè? Nee, ja, ik kan wel zeggen. Het is niet, ik denk dat ik wel een beetje, hoe zeg je dat? Smetvrees heb ik denk ik wel. Een lichte vorm van. Ik weet niet of iedereen dat weet. Nou, ik denk bij e-commerce weten ze wel. Welk item van je partner zou je direct op Marktplaats willen zetten? Oh ja, nee. Mikey was met mij. Nou, inderdaad, daar moet ik Loos even nageven, de mountainbike. Want? Daar fietst ze niet op. Nee, dat is ooit, Ja. dat hangt als showmodel in de schuur bij ons. Ja. En als ik zelf iets op Marktplaats mag zetten, dan wordt het zijn vakantieoutfit. Zijn vakantieoutfit. Zijn vakantieoutfit. Zolang ik hem ken, loopt hij in een blauw zwembroekje met een wit t-shirtje. Maar dan zet je dat op Marktplaats. Wat moet hij daarna doen? Nou, iets anders. Gewoon een ander kleurtje. Of, Ja, weet ik veel. dan is het al goed. Verras me een keer. Ja, oké. Ja, jij daar. Ilse is gevoelig voor koopjes of aanbiedingen en die koopt dan dingen en dan komt ze thuis en denkt, oh nee, hadden we toch al. Of ik zeg, dat had je toch al. Ilse heeft heel veel schoenen. 1 keer in de zoveel tijd opruimen. Maar er komt meer bij dan dat er weggaat. Dat is altijd zo. Dan is het maar goed dat jij aan de andere kant die opruimerige jongen bent. Ja, maar dan erger je er ook eerder aan. Een paar schoenen, dan heb je iets meer ruimte in de kast. Ja, en datzelfde Ja, voor, maar voor het de is echt een potjes en no-go, pannetjes. hè? Dat kan echt niet. Nee, Nee, nou, dat snap ik Nee, niet. ik snap het, Want dat begrijp ik wel. je kan ze echt niet allemaal aan hebben. nee. Maar goed. Maar onder elke outfit een ander paar schoenen. Ja. En dat kun je dan het hele jaar lang zo'n beetje doen, denk ik. Ja, Ja. ja ik snap het. Ja? Ik- Heb jij dat team- ook? team Heb je... Ilse. Suzanne, wat is volgens jou het meest kenmerkende aan de Niefplascultuur? Ik denk het meest kenmerkende is dat we geen hiërarchie hebben. Dat we gewoon echt serieus gelijk zijn. Tenminste, dat gevoel ervaar ik wel. Met elkaar, voor elkaar. Met elkaar, vuur elkaar. Ja. Ja. Ja, dat snap ik wel. Perfect van toepassing hier. Dat denk ik ook. Ja. Vind ik ook heel fijn, moet ik zeggen. Ja, dat snap ik. Ja. Dat vind ik zelf ook. Ja, maar ik denk dat iedereen dat fijn vindt, ook hier bij Niefplast. Dat het zo, dat er geen hiërarchie is. Dat is Als je fijn. zeg maar met elkaar iets onderneemt of iets oppakt, dat je dat ook echt met elkaar van begin tot eind mag doen, zeg maar. Ja. En dat je dan niet nog weer aan een laag daarboven toestemming moet vragen of het akkoord is. Of, Nee. Dus dat vertrouwen dat je hier krijgt, dat vind ik echt heel speciaal. Dat is het ook. Maar ik overleg nog wel veel, denk ik. Maar dan ook omdat je met elkaar een beslissing neemt. Dus het is, dat is ook heel fijn. En heel snel, vind ik. Dat is ook fijn. Ja, korte lijntjes. Ja. Ja, dat is zeker fijn. Ja. Maar heb je nog een ander aspect dan? Of zeg je, dit vind ik echt ook wel het aspect van Niefplast? Ja, ik denk dat alles snel kan veranderen, vind ik ook wel echt typisch Niefplast. Dus de ene week gaan we de ene kant op. En als we dan toch zien, na een week, dat er iets anders toch beter is om te doen, Ja. dan gaan we dat ook gewoon doen. Maar dat vind ik ook prima. Dat vind ik ook wel fijn. Ja. Snel schakelen. Ik denk dat het ook wel typisch Niefplast is. Wat de ene week groen is de andere week, of kan de andere week ook blauw zijn. Ja, ja. In welke sport zou je dramatisch slecht zijn? Ja, goh, dat zijn er denk ik best wel veel. Sumo worstelen is denk ik niet mijn besteed. Dat denk ik. Nee. Basketbal. Ik ben niet de langste, dus ik weet niet of dat nou... maar ik denk dat ik wel... Wel klein en behendig. Nee, ja, ik ben wel snel. Ja. Ik denk dat ik ook wel een richtingsgevoel heb, dus ik kan die bal wel regelen. Maar verdedigen moet je me daar niet, gebruiken. En voor jou? Ik denk dat ik in alle sporten heel dramatisch slecht ben. Denk je dat? Ja. Ja, dat denk ik niet. Ik heb gewoon geen sportgen. Ja. Dus nee, het zit er gewoon niet in. En mijn telefoon staat vol met sportfilmpjes. Oh, daar kijk je wel. Je volgt wel Die sla ik sport. ook allemaal nog op ook nog. Echt? Hoe erg is dat dan? Dat is Ja. echt erg. Dat vind ik heel erg. Maar wat volg je dan? Welke Ja, sport? allemaal van die 50-plus dames die dan weer in shape willen komen, zeg maar. Oh, zo. Ja, je hoeft toch helemaal niet te sporten, Suzanne? Dat is wel onzin. Wel onzin. Hallo, die fase is gepasseerd, maar wel voor je gezondheid.